film gaat over een drugsmokkel en de hoofdrolspeler Jo die moet die bende zien op te rollen. Het is een verzameling van allerlei gegevens, er worden de moorden erin gepleegd, er is een liefdesaffaire en... Met behulp van mij komt alles toch nog goed. Het was voor mij de eerste keer dat ik in een speelfilm meespeelde. En het was een hele ervaring om mee te mogen doen. En er waren ontzettend leuke scènes en ook minder leuke scènes. Zoals een bepaalde scène die in het zwembad werd opgenomen en die dan 13 keer overgedaan moet worden. Dat is natuurlijk minder leuk. Om mee te spelen in die film vond ik wel een hele leuke ervaring. Het was af en toe wel vermoeiend, je moest elke scène van 10 keer over doen. Maar ik heb er veel van geleerd. Ik heb dus zelf ook veel bühneervaring en dit is toch een heel ander factor als normaal op het toneel. Maar ik moet zeggen, dat is een reuze meegevallen. Ik speel Grumel en ik zou in Duits moeten spreken, maar ja, tegenwoordig in deze internationalisering van de wereld kun je allerlei namen hebben zonder dat je die taal spreekt, dus dat is ook wel weer aardig. En ik speel eigenlijk de rechterhand van meneer Mercier. En Mercier is een getalenteerde crimineel, een hele nette. En ik mag natuurlijk de dirty hand acts doen. Goedenavond meneer De Wit. Dan zegt Mathieu, alle wit misschien. Ik heb het script eerlijk gezegd nooit gekregen. Ik heb er heel vaak om gevraagd. Nooit gekregen. Het enige wat ik dus kreeg op het moment dat we moesten gaan opnemen is de kleine stukjes tekst die ik had. Het waren maar heel weinig. Dus het was niet zo heel moeilijk. Maar daar moest ik dus mee doen. Dat vraag ik me al jaren af wat we hier aan het doen zijn. Echt, sinds de eerste dag van de opnames vraag ik me dat af. Ik hoor niks, ik weet niks, ik zie niet. Iedereen die krijgt opnames zien, alleen ik krijg niks te zien. Tot nu toe hoef ik er geen bal aan. Toen ik het script voor het eerst las, was ik verwonderd door de opzet en het verhaal. Ik vond het erg leuk geschreven en ik had mij allerlei beelden gevormd van hoe zou dat nou tot uitvoering worden gebracht. Want een probleem is natuurlijk bij het uit het hoofd leren van het script. En het is niet eenvoudig. Als je wat ouder bent onthoud je minder makkelijk de exacte formulering. Je kunt dat verhaal wel vertellen. En ik was benieuwd eigenlijk hoe dat dan in het samenspel ging. Je verzamelt behoorlijk wat misverstanden. Meneer, het spijt me, maar als de politie me niet had aangehouden, had ik die schurken lang te pakken gehad. Dat ik ooit nog eens in een speelfilm van een neefje van mij zou spelen, had ik natuurlijk nooit verwacht. Maar ja, 15 jaar, daar ben je er al vlug bij, dus dat is voor mij wel een verrassing geweest, ja. Vooral zijn overredingskracht om met volwassen mensen zover te krijgen dat ze dus precies doen wat hij wil. En dat was vaak niet altijd even gemakkelijk. We hebben bijvoorbeeld een scène in een parkeergarage gehad. Die liep voor geen meter. En Bram die kon op zo'n manier ons bij zich roepen. Zo van, nee, kom op jongens, hap, kom eens even hier. Luister eens even, zus en zo, geen gezeik meer, doen wat ik zeg. En wij hadden dan zoiets van, oké. Je kijkt er in het begin eerst een beetje tegenaan van hoe gaat het met een jonge iemand die je toch de wet moet uitdelen en die je vertelt wat je moet doen en wat je niet moet doen. Maar die samenwerking is prima verlopen. Althans met mij is die prima verlopen. En ik vond het heel fijn om met Bram samen te werken. En dan zeg jij, oh ja, natuurlijk. En dan zeg jij, ja, excuseer, dan loop je weg. Actie! Moet u misschien even met me meekomen? Natuurlijk, excuseer. Heel goed. Moeilijke momenten in de film ken ik eigenlijk niet, maar dat ken ik in mijn dagelijks leven ook niet, want ik zie eigenlijk alles als een uitdaging en ja, dat zorgt voor leuke momenten in het leven die het spannend maken en
ja, je moet plezier hebben in de dingen en ik vond dat heel plezierig om te doen. Het leukste wat ik heb meegemaakt tijdens de opname van de film was de opname in de hangar. Toen ik dus uit de achterbak van een auto getild moest worden, geboeid. Een jurk met een split tot heel hoog. Je kunt dus helemaal niks en 2 mensen moesten mij dus uit de auto tillen. Er was één moment wat ik erg moeilijk vond, dat was het echte vallen met de dozen. Dat hebben we verschillende keren moeten overdoen. Maar achteraf viel ik dus echt en die scène was juist goed. Nou, ik heb natuurlijk het meeste uitgekeken naar de première en de presentatie van de film en alles wat er omheen was. Dat was dus één groot feest, laat ik het zo stellen. Ook wel leuk gebracht, zo'n beetje snop en hofachtig, rode lopertje, paparazzi, de dure wagens en zo. Dat allemaal was heel leuk. En, dus dat is echt gezegd, Roermond is een filmstad. Waarom zou ik de mensen die film adviseren? Dat is denk ik vooral om te laten zien waar mensen die eigenlijk niet professioneel met dat vak bezig zijn, toch tot een bepaalde professionaliteit komen vanuit hun zijn. En vooral ook vanwege de verschillende diversiteiten waaruit de crew bestond of de artiesten. Met daarbij de mensen die daaromheen waren. Dat is gewoon een product. Eigenlijk kan iedereen dat maken, maar de kunst is, maak het zelf eens. Nou, mensen zouden deze film moeten zien om de geweldige prestatie van Bram op 15-jarige leeftijd zo'n film in elkaar te kunnen zetten. Want veel professionele mensen oordelen dat deze jongeman al echt professioneel bezig is. En vandaar vind ik het heel belangrijk dat meerdere mensen deze film zouden moeten zien. Er zit heel veel humor in, dat vind ik heel erg leuk. Dat in de film zit, dat vind ik echt gewoon... Ja, het is een heel divers, er zit van alles in. Het is gewoon zeker de moeite waard. Iedereen wil zijn product laten zien. Of een schilder of een componist, een schilder wil zijn schilderij laten kijken en een componist wil zijn liedjes laten horen. Zoals met Bram precies hetzelfde. Dus iedereen moet die film zien. En daarmee was dat.